Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Er is een astronomisch bedrag aan niet betaalde belastingen en premies. Dat schrijft de Extra vandaag. 4,2 miljard gulden aan belastingen en premies is nooit betaald. Dan gaat het over bijna 800 miljoen aan winstbelasting, meer dan 600 miljoen aan inkomstenbelasting. Dan gaat het over meer dan 700 miljoen aan AOV en AWW. Alles bij elkaar een enorm bedrag dat nooit in het laadje van de overheid is gekomen. De vakbonden die de ambtenaren vertegenwoordigen zijn boos op minister Conquet van Bestuur, Planning en Dienstverlening. Ze hebben vanochtend een vergadering onder werktijd georganiseerd om met ambtenaren te bespreken wat de minister aan hen heeft gestuurd, gisteren in een speciale brief. Volgens de ambtenaren is de brief onacceptabel en moet er overlegd worden wat de volgende stappen zijn. Het doel van de bonden is om duidelijkheid te krijgen wanneer de overheid gaat betalen. En dan gaat het vooral om loonindexering en een lampsom van 3%. De kustwacht heeft bekendgemaakt dat ze in de nacht van woensdag op donderdag 17 personen hebben aangehouden die illegaal Curaçao probeerden binnen te komen. Het gebeurde nadat het Rescue and Coordination Center van de kustwacht op de radar zag dat er een bootje was. Daarop werd een helikopter gestuurd en in samenwerking met de kustwacht, douane en het korps politie Curaçao konden alle 17 personen, 15 mannen en 2 vrouwen, worden aangehouden. Volgende maand wordt er verder gegaan met het onderzoek naar oud-minister Steven Martina van Economische Ontwikkeling. Hij trad eerder dit jaar af toen bekend werd dat hij verdachte is voor het Openbaar Ministerie. Hij zou verkeerd hebben gehandeld met aandelen toen hij minister werd. Dat was de reden voor hem om af te treden. Het Openbaar Ministerie beschouwt hem als een verdachte en zal volgende maand nader ingaan op de zaak. Over de hele wereld werd gisteren Internationale Down Syndrome Dag gevierd. Ook op Curaçao kreeg dit veel aandacht. Mensen hadden gekke sokken aan en lieten dat ook daadwerkelijk zien. De actie werd geïnitieerd door Fundación Totalica in samenwerking met de minister van Onderwijs. Het werd omarmd op het hele eiland en op verschillende scholen waren er vooral heel veel kleurige sokken te zien. De 8e editie van het Curaçao International Film Festival Rotterdam staat in de startblokken. De organisatie laat weten dat van woensdag 10 tot en met zondag 14 april van dit jaar de 8e editie plaatsvindt van het CIFFR. Het festival vertoont hoogtepunten van de laatste editie van het International Film Festival in Rotterdam. Er komen nieuwe titels van andere filmfestivals en nieuw werk van filmmakers uit de regio. Het festival opent met de voor een Oscar genomineerde film Capernaum van Nadine Labaki. Gisteren heeft zich een explosie in een pesticidenfabriek in China voorgedaan. Daarbij zijn zeker 47 mensen om het leven gekomen. Ongeveer 640 mensen zijn gewond geraakt. Tientallen hebben zware verwondingen opgelopen. De ontploffing had plaats in het Changyang Industrial Park in de oostelijke stad Yangcheng. De brand die na de ontploffing ontstond verspreidde zich naar andere fabrieken op het industrieterrein. Ook zijn er giftige stoffen vrijgekomen. De oorzaak van de explosie is nog onduidelijk, maar Chinese autoriteiten melden dat er vlak voor de ontploffing een aardbeving was met een kracht van 2,2. Mogelijk zorgde die ervoor dat licht ontvlambare chemicaliën in brand vlogen. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.